naar de gymnastiek. Cornelia brengt Tomke naar gymnastiek. Romke is ook met. Ik heb een nieuw broekie, zei Tomke. En nieuwe gymnastiekskoenen. Kom, wij beginnen zo, zei juf Wiesje. Tomke gaat naar de andere kines. Juf Wiesje doet de deur dicht. Cornelia gaat weer voort. Blies touw hier, Romke? Ik haal die azen weer op, zei ze. Romke loopt wat in de gang om. In één hoort hij muziek. Hij duwt de deur een eentje open. De kines binnen olifanten. Ze stampen en zwaaien met de slurf. Waf, waf, dat wil ik ook, denkt Romke. maar ik heb geen gymnastiek leren. Waf. Hij ziet om hem heen. Wat hangt er aan een kapstokje? Een turnpakkie. Hij verrot 2 pootjes deurengat. Het turnpakkie zit op een kop. En achterstevoren. Het liek een maal. Je Wiesje het de muziek nog aan. De kines hippen nou als kikkertjes. En dan gaat de deur van een zaal open. En daar staat Romke. Wat zie je nou er raar uit? Roept Tomke. Waf, waf, ik heb gymnastiek leren aan. Waf, mag ik nou meedoen? Waf. Dat mag wel. Maar eerst moet het turnpakje uit. Want dat zit niet lekker. Daar is Cornelia alweer. Ze loert om het hoekje de gymzaal in. Ze ziet een prot kines. Die dansen op muziek. En Romke, die danst met. Waf.